Vroege eindexamens voor VMBO-scholieren. En dat begon met een kookexamen. Sommige mensen denken dat die kinderen niet zoveel kunnen. Die kunnen ontzettend veel. Die zijn vooral heel praktisch en wij zien heel veel talent bij onze leerlingen. En verder in deze Zeeland nu. Tabita Verburg neemt het stokje over. En bekende nieuwsfotograaf overleden. Goedenavond. 500 Zeeuwse scholieren beginnen deze week al met hun eindexamens voor VMBO basis of kader. Dat is inderdaad vroeg, maar scholen kunnen tegenwoordig zelf bepalen wanneer ze voor deze groep scholieren de eindexamens afnemen. Op het Swing College in Oostburg begonnen de scholieren met hun eindexamen koken. Hier op het Swing College in Oostburg zetten leerlingen alles op alles om te slagen voor hun kookexamen. En dat is niet zomaar een examen. De scholieren hebben zich goed moeten voorbereiden en zelfs dan is het nog spannend. In totaal 4 dagdelen doen ze examen voor ons vak. Ons vak is een hoofdvak en is dus heel erg groot. Vandaag hebben ze dus onder andere koken gedaan. Ze hebben een Excel-opdracht, een kostenberekening gemaakt. Ze hebben een wedstrijdschema in elkaar moeten stoppen. Een plattegrond en ook de theorievragen die bij dit onderdeel horen hebben ze vandaag gedaan. En waar let u dan op? Dat zijn verschillende dingen. Wij moeten letten bijvoorbeeld op hygiëne. Hoe ze omgaan met milieu, dus hoe kraan op tijd dicht, ovens op tijd uit, niet te lang water laten koken, ik noem maar wat. Afwaswater, maar ook de snijtechnieken, of ze de bereidingswijze volgen, of ze de juiste ingrediënten gebruiken, de juiste hoeveelheden, omgaan met de weegschaal. Alle onderdelen worden eigenlijk belegd en kunnen ze punten voor halen. Die punten zijn natuurlijk niet zomaar verdiend. Daar was opperste concentratie voor nodig. Hoe was het? Nou, eigenlijk best wel spannend of zo. Eigenlijk niet, ja. Je weet niet wat er komt. En ja, het was best wel makkelijk. Ja, het was makkelijk? Ja, Wat goed, dus je gaat het wel halen, denk je? dat denk ik wel, ja. Ja, voor mijn gevoel ging het niet goed. Nee, waarom niet? Ja, gewoon, ik kan gewoon niet koken. Ik kan het niet. Gelukkig zijn er naast de praktijkexamens nog heel veel andere examens die ook gemaakt moeten worden. De reguliere vakken, zoals Nederlands en Engels, starten half mei. Hoe kijk je daar tegenaan? Dat gaat wel goed komen, denk ik. Behalve Engels, want daar ben ik iets minder in. Maar de rest moet wel goed komen. Wat vind je dan leuker? Koken. Ja, ik vind koken zelf wel thuis ook altijd leuk om te doen. Dan ben je bezig. Zit je niet eigenlijk ergens in een boek of zo, of op een computer, gewoon vrij. Andere niveaus zoals HAVO en VWO, die starten half mei pas met de examens. Eind mei moeten alle examens klaar zijn en dan is het vooral nadenken over de toekomst. Weet je al wat je wil worden of wat je wil gaan doen? Ja, en de zorg een beetje en bij bejaarden, want ja, het past meer bij mij omdat ik al best wel vaak met oudere mensen omga en help in het bejaardentehuis als dat kan. De films gaan editen of zo, of animeren kan ook. Dat lijkt me ook leuk. Hoe goed heeft u zich nou klaargestoomd voor de toekomst als u zo om u heen keek zo tijdens het examen? Bent u een beetje trots? Ja, ik ben heel trots. Ik ben heel trots sowieso op onze basis- en kaderleerlingen. Sommige mensen denken dat die kinderen niet zoveel kunnen. Die kunnen ontzettend veel. Die zijn vooral heel praktisch en wij zien heel veel talent bij onze leerlingen. Vlissingen en Middelburg gaan samen financiële tekorten op het Vrijburgbad dekken. Het zwembad is sinds kort overgenomen door een nieuwe exploitant die het bad ook meteen een nieuwe naam heeft gegeven. Feel Fit Center. De exploitant heeft de tarieven verhoogd om uit de kosten te komen. Maar volgens Vlissingen en Middelburg is kostendekkend gewoon niet mogelijk en moeten ze bijpassen om het zwembad open te kunnen houden. Smeltkaasproducent Sint Paul uit Sint-Jan Steen neemt Eru over, bekend van het smeerkaasmerk Goudkuipje. Sint Paul is een Belgisch bedrijf, maar het hoofdkantoor staat in Sint-Jan Steen. De bedrijven werkten al samen, maar nu neemt Sint Paul alle Eru-aandelen over. Het bedrijf uit Sint-Jan Steen zegt nu de grootste smeltkaasproducent in de Benelux te zijn. De politie heeft gisteravond in Vlissingen uiteindelijk een motorrijder aan kunnen houden na een achtervolging door Middelburg, Vlissingen, Dishoek en Koudekerke. Toen agenten de motorrijder wilden controleren, ging hij er vandoor en hij reed soms 160 km per uur, waar 50 is toegestaan en ook reed hij door rood.
Bij zijn aanhouding bleek hij geen rijbewijs te hebben en ook wilde hij niet meewerken aan een blaastest. Voor alweer de 6e keer begon vanmiddag wielerwedstrijd Scheldeprijs in Terneuzen. Het startsein klonk om 1 uur vanmiddag, maar daarvoor was natuurlijk de ploegenpresentatie op de markt. Collega Justin Philipsen zag dat er heel wat wielerliefhebbers op af waren gekomen. En die wielerfanaten bleken uit België te komen. En Belgen houden van bier, dus dat werd genoeg gedronken. 2 per half uur. 2 per half uur. De tap stond eind van de ochtend al open, maar met een reden. Als je voldoende biertjes drinkt, dan heb je niet door dat je eigenlijk in de regen staat. Want regenen deed het zeker, maar dat mocht de pret niet drukken. De Scheldeprijs wordt hoog geprezen in Terneuzen. Ja jongen, dat afzien onderweg, dat is zo lekker. Om het mee te maken. Als je van sport houdt, dan moet je hier even wezen. Klaar. Begint de zon ook nog te schijnen? Uiteraard, want ik ben er. En toen die zon ging schijnen en op datzelfde moment de ploegenpresentatie begon, zat de sfeer er goed in. Zeker bij dit café aan de markt, dat helemaal werd overgenomen door mensen uit Schoten. Wij komen uit Schoten, de gemeente waar de koers vanmiddag aankomt. Dus we komen al voor het 5e jaar komen we sfeer snuiven hier bij de start. Maar natuurlijk drink ik dan wel een Antwerps biertje. De ultieme favoriet is voor de meeste mensen Jasper Philipsen. Hij won de ronde al 2 keer eerder en lijkt dit jaar de strijd aan te gaan met Dylan Groenewegen en Tim Merlier. Kijk voor de winnaar bij ons op de site. Bij de vrouwen won Lorena Wiebes voor het 4e jaar op rij. Chemiebedrijf Dow heeft een nieuwe baas, de Zeeuwse Tabita Verburg. Ooit begonnen als stagiaire, maar nu verantwoordelijk voor de Dow-fabrieken in Terneuzen en andere Europese landen. Ik denk dat je bij Dow enorm veel mogelijkheden hebt om een hele mooie carrière te ontwikkelen, zoals ik heb laten zien. Waar je uitkomt, dat weet je nooit van tevoren. Iets meer dan 20 jaar geleden liep Tabita Verburg voor het eerst bij Dow binnen, voor een stage bij personeelszaken. Ze bleef plakken en werkte op de inkoop, handel en logistiek afdeling. Daar maakte ze de Brexit en de coronacrisis mee. Wat ik altijd zeg, de spirit van Team Dow. Als wij een probleem lastig vinden, nou, dan hebben we daar een dag voor nodig. Is het onmogelijk, dan hebben we het in een week opgelost. En zo zet iedereen hier altijd zijn schouders eronder en werken we samen aan hele mooie oplossingen. Tabita is geboren in Goes, maar omdat haar vader marinier was, verhuisde het gezin naar het noorden van het land. Haar studie bracht haar op verschillende plekken in Nederland en België. Maar uiteindelijk streek ze met haar gezin in Terneuzen neer. Ik ben mama van 5 hele energieke kinderen, dus die houden me bezig. Dat is altijd één groot avontuur. Ik ben getrouwd met Joost en we hebben ook 2 border collies, daar ben ik heel gek op. Dat zijn ook hele leuke honden waar we veel mee trainen. En we gaan veel op reis, we doen leuke dingen en eigenlijk is het altijd wel een avontuur met ons gezin. Een ander groot avontuur dat wacht is het behalen van de klimaatdoelen. Verburg borduurt verder op de plannen van haar voorganger, Anton van Beek. Meer inzet van waterstof, minder gas verbruiken en minder stikstofuitstoot. Zodat Dow in 2050 klimaatneutraal is en blijft bestaan. We bestaan volgend jaar 60 jaar en we willen heel graag met die plannen en die doelstellingen natuurlijk nog een groot aantal jaren hier blijven bestaan. En daarvoor heb je natuurlijk klimaatdoelstellingen nodig en de plannen die wij daarop gemaakt hebben. Verburg kon zich de afgelopen weken al voorbereiden op haar nieuwe functie. Maar deze maand moet ze echt aan de slag. Kennismaken met de andere Europese fabrieken van Dow staat als eerst op de agenda. Zijn foto's van de gezonken Herald of Free Enterprise gingen de hele wereld over. En dat was bijvoorbeeld ook bij demonstraties bij de kerncentrale in Borselen in de jaren 80. We hebben het over de Middelburgse fotograaf Jaap Wolterbeek. Gisteren overleed hij. Kijk, op de markt in Middelburg gemaakt. De boertjes die op donderdag op de markt staan. Jaap Wolterbeek was een veelzijdig fotograaf. Hij werkte tientallen jaren voor onder andere AD, Telegraaf, NOS en ANP. Jaap was een perfecte persfotograaf. Eigenlijk een droogkloot met heel veel humor, waar je wel tegen moest kunnen. Ik ben altijd van opschieten en Jaap kon wel goed, dat. Maar het had ook wel wat. Ik heb ook wel veel aan Jaap te danken. Dus Ruben, je weet het, voor het Algemeen Dagblad moeten er mensen bij. Doe maar wat op, anders gaat die foto niet mee. Ja, dat soort dingen. Ja, ik leerde wel van hem.
De fotografen gingen vaak samen op pad. Zo ook in maart 1987 toen de veerboot de Herald of Free Enterprise bij Zeebrugge omsloeg. We komen daar aan en we zien echt die, ja, wel ver weg, het was donker, die Herald op zijn kant liggen. En daar wilden we naartoe. Kwam er een loodsboot aan, die kwam zuurstofflessen halen. En Jaap zei, kom op, springen. Wil je ook springen? Want, had hij gelijk in, ze sturen je echt niet terug, ze hebben haast. Dus wij, met kwade, boze mensen op die boot, naar die Herald. Zodoende kwamen we bij die Herald. En dat was echt paniek. Dat was mensen redden, gilden, krijttoestanden, maar echt bij die boot. Ja, en anderen op een gegeven moment stikten het van de persfotografen, maar wij hadden het. Jaap Wolterbeek werd 80 jaar. Het was vandaag een regenachtige dag, wel zacht tot 14 graden, al stond er ook een stevige wind. En tot het weekend blijft het regenachtig, maar daarna wordt het droog en zonnig en zaterdag misschien wel 21 graden. En omdat we een relatief zachte winter achter de rug hebben, zijn er ook nu al veel muggen. Naast gewone muggen zijn er ook veel onschuldige dansmuggen. En op onze site en op onze app lees je hoe je die uit elkaar houdt. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne woensdagavond.